Lieve Leonie, man, man, wat is dat loodjes trekken een kwelling. Je meldt je aan in een soort van opwelling. En als dan alle deelnemers zich hebben geregistreerd, wordt de verdeling van de loodjes geïnitieerd. Maar willekeur bestaat niet in een leven van een computer. Het is om die reden dat ik nu aan dit gedicht ploeter. Als ik me niet vergis, moet ik alweer voor hetzelfde wicht waar ik vorig jaar ook al voor heb gedicht. Nu zal je weer echt afvragen, wat zeurt die vent? Hij maakt immers de gedichten voor iedereen. Dat is hij toch gewend? Ik zal je uit de droom helpen, mijn lieve meid. Ik heb mijn werkzaamheden al jaren verspreid. Waar de meeste bedrijven nu pas gaan outsourcen naar India, Roemenië of Pakistan, raak ik in jaren al geen typemachine meer aan. Die gasten zijn echt berengoedkoop, echt te bizar. Terwijl zij lopen te zwoegen, lig ik lekker op Lorette del Mar. Een gedicht van 4 kantjes kost me op die manier 8,5 cent. Een tarief wat mijn pieten al lang zijn ontwend. Dus, als het gaat om de wedstrijd lang dichten, dan kan je maar beter voor mijn kapitaalkrachtigheid zwichten. Een gedicht van 16 kantjes A4? Ik koop er nog niet eens een biertje voor hier. Dus stop dat geploeter en gezweet, nu je alles van mijn werkwijze weet. Winnen is geen optie meer. Jammer, dat doet denk ik wel evenzeer. Anyhow, laat ik maar eens aan de inhoudelijkheid beginnen. Want welke onderwerpen schieten me vandaag te binnen? Vorige keer hebben we uitgebreid over de mannen gesproken, maar ook dit jaar heb je wat dat betreft weer geen poot uitgestoken. Echt meid, dit soort dingen gaat echt niet zonder actie van jouw kant. Al ben je van nature nog zo charmant. En ja, op jouw leeftijd ben je er eigenlijk wel aan toe. Nee, neem dan een voorbeeld aan je huisbaas Annalou. Start een dubbeldate en laat Annalou iemand vragen. Zij weet wel wie jou zou kunnen behagen. Maak een profiel aan op Relatieplanet of Funky Fish. Want ik denk dat Tinder niet echt iets voor je is. Sla voor je studentenclub geen feestje meer over. Misschien vind je daar wel een lover. En dat afstuderen, ach, dat kan wel even wachten. Jij bent immers te druk met zoeken naar mannen die naar jou smachten. Wellicht is dat het onderwerp voor een nieuwe studie. Is weer eens wat anders dan die suffe transitie, waar je op zoek moet naar het functioneren van de regierol. Maar we weten allemaal, de uitkomst daarvan interesseert je geen drol. Nee, kappen met die onzin en ga op zoek naar wat mannen drijft. Wedden dat je over dat onderwerp wel met plezier schrijft. En ja, dan raad ik je aan om niet te beginnen met een theoretisch kader. Nee, weet je hoe je dit het beste benadert? Empirisch onderzoek, dat is de bom. En al ben je dan in de omgang nogal lomp, het is toch gewoon het beste om in het diepe te springen. En gewoon heel voorzichtig met een vent een gesprek beginnen. Wie weet waar dat toe zal leiden.
Jij bent immers een van de leukste meiden. Oké, nogal klein van stuk. Maar wat dacht je van een trapje of kruk? Wees creatief in je omgang met de andere seksen. En begin gewoon eens met een van Anneloes exen. Dat zijn er inmiddels al heel wat. Dus dat geeft voorlopig kansen zat. Dus doe je familie een plezier en kom fijn. Met een jongen bij ons langs, bijvoorbeeld Pepijn. Je weet immers waar wij al zo lang naar uitkijken. Om jouw eerste vriendje te kunnen afzeiken. Heerlijk, de voorpret is al een geweldig gevoel. In gedachten zie ik al zo'n beteuterde smoel. Als hij, net als Luc, zijn drollen niet kan wegspoelen. Oh, oh, wat zal hij zich bedremmeld voelen. Nou ja, er zijn ideeën zat. Dus wees niet bang, we kiezen wel wat. Oh, wacht. Is dit de reden dat je niet met jongens aanpapt? Je bent bang dat zo'n jongen bij het zien van je familie op je afknapt. Oeps, zo hadden wij dat nog helemaal niet gezien. Wat dommig van onze kant misschien. Welnu, als wij eens plechtig beloven om ons bij de eerste 3 bezoeken niet uit te sloven. Zou je het dan toch eens willen proberen? Al was het alleen maar om er iets van te leren. Hoe het is om met iemand echt te leren kennen. Ja, dat is in het begin best even wennen. Vindt hij mij wel de moeite waard? En waarom heb ik er een gekozen met een prikkelbaard? Maar je zult merken, het is echt een verrijking van je leven. Maar jij zult je wel over moeten geven. Laat de remmen en de mitsen en maren gaan. Dan denk ik dat je er binnenkort niet meer alleen voor zult staan. Goed, het eerste onderwerp is nu wel voldoende uitgekoud. Dus tijd dat iets anders nu wordt beschouwd. En dat is je verhuizing naar de componistenwijk van het prachtige Leiden, waar je nu samenwoont met 2 andere meiden. Een flat met plaats genoeg voor een hele meute, om lekker te kletselen en te koffieleuten. Het dispuut past met gemak in de flat, maar jouw eigen kamer past maar net. Ja echt, dat is een babyhok zo klein als wat. Maar jij vindt dat je er geluk mee hebt gehad. Oké, hij is prachtig ingericht, helemaal naar jouw zin. Ja, en zelfs je bed past er gewoon in zijn geheel in. En wat is je boekenkast een kunstzinnig object. Echt wauw. En dat zeg ik echt niet gauw. Het lijnenspel, de houtnerfstructuur en de afgewerkte zijde. Echt schitterend. Een plek in de Museum of Modern Art is niet te vermijden. En wat te denken van de prachtige objectenplank aan de muur, gemaakt van onvervalst eiken, eigenlijk veel te duur. Eigenlijk ben ik het wel met je eens, het is je gelukt. Eindelijk eens niet bij een hospiteersessie weggedrukt, maar gewoon een eigen plekje in een rustige buurt. Het heeft alleen jammer genoeg best even geduurd. Maar nu ben je dan toch officieel uit huis en voel je in de braamslaan prima thuis. Desalniettemin kom je nog regelmatig buurten in de strook. Bijvoorbeeld om te weten wat Saskia heeft gekookt. Regelmatig treffen we sporen aan, zoals een gelezen boek. Daardoor weten we van weer een onverwacht bezoek. Je moeder schrikt zich soms rok. What the fuck, de deur zit niet op slot. Maar dan
blijk je gewoon hier op de bank te lezen, om er maar even gewoon uit te wezen. Of je vlucht voor het geknuffel in de flat, want als enige alleenstaande is dat natuurlijk pet. Je studie doe je op je eigen wijze en tempo. Deadlines halen vind je maar zo. Maar ja, tot dusverre haal je het allemaal net op tijd. Al geeft dat jou de nodige inwendige strijd. Je plannen voor het volgende jaar krijgen steeds meer vorm. Het aantal geplande kilometers is enorm. Je wilt gaan interrailen in navolging van je zus. Maar je wilt niet kamperen. Dat wordt nog best een klus. Want logeren bij een Airbnb, hotel of pension, dan liegen de prijzen er niet om. Dus je zult moeten zorgen voor voldoende geld. Of heb je dat al helemaal uitgeteld? Nee? Dan aan de slag bij Vierstroom of een ander bedrijf. En ga daarmee die lege rekening te lijf. Als aanjager van het Sinterklaasfeest waren de verwachtingen hoog gespannen. Ik ging dus direct op zoek naar het lijstje met jouw verlangens. En ja, toen werd het toch een beetje een deceptie, want je lijstje blonk niet echt uit in concretie. Sieraden, ketting, oorbellen, je zou iets uitzoeken, maar tot op heden niks, ondanks mijn ettelijke websitebezoeken. En dan, notitieboekjes van waar? Die tent ging al lang failliet, al bijna 2 jaar. Vervolgens een vulpotlood van Faber-Castell. Dat had gekund. Maar een klein cadeau is dat wel. Blijft over een boek van C.S. Lewis in een vreemde taal. Till We Have Faces. Een hervertelling van de mythe van Psyche en Cupido. Nou, dat is na dit gedicht wel een zeer toepasselijk cadeau. Maar het boek bestellende zag sinds de volgende aanbieding. In plaats van alleen deze vertelling, een boek met nog 4 andere verhalen. En zowaar binnen het budget te betalen. Omdat deze Sint jouw exacte verlangens niet weet, heb ik het boek nog niet gekocht. Het is maar dat je het weet. Het is aan jou om een keuze te maken. 5 Lewis boeken in 1 of Till We Have Faces alleen. Ik zie je teleurgestelde gezicht. Zo, nagenoeg aan het eind van dit gedicht. Maar Leonie, niet getreurd. Ik weet echt wel wat jou het meeste opbeurt. Als zoethoudertje, dat leek me voor jou wel fijn, een klein cadeautje van marsepein. En daarnaast nog een letter van witte chocolade gemaakt. Daarnaast een notitieboekje dat oneerlijk is gemaakt. Maar het kostte me ook bijna geen geld. Natuurlijk geen argument, maar het enige dat telt is het aantal woorden van dit epistel, dat ik met blauwe vingers opstel. Per saldo ga ik nu een punt zetten achter dit getop. Inmiddels zitten de 1500 woorden erop. Dus, of ik nou het langste gedicht schrijf of niet, ik ben en blijf de enige rijmpiet. Leonie, het ga je goed. Een groet van Sint en Pietje Roet.